Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie is de afgelopen dagen weer actief geweest met preventieve controles. Op verschillende plaatsen op Curaçao zijn mensen aangehouden en gefouilleerd. Er wordt dan elke keer gekeken of mensen in het bezit zijn van drugs, wapens of andere illegale zaken. Op die manier probeert de politie de rust in de openbare orde te bewaren. Dus is de politie te zien bezig met acties van mensen die niet zozeer ergens van verdacht worden, als wel preventief worden gefouilleerd. Op verzoek van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft de rechtbank gisteren een noodregeling opgelegd op de op Curaçao gevestigde Banco del Orinoco. De bank zal geen nieuwe diensten meer aanbieden en geen nieuwe klanten meer aannemen, zo heeft de Centrale Bank bekendgemaakt. De bezittingen van Banco del Orinoco worden voorlopig bevroren. Dat betekent dat klanten op dit moment geen geld meer kunnen opnemen. Ook kunnen klanten geen geld meer overmaken van Banco del Orinoco naar een andere bankrekening. Het is op dit moment zelfs onzeker of de bank alle klanten en crediteuren volledig zou kunnen terugbetalen. Zoals bekend heeft de Refineria di Curaçao deze week besloten voorlopig exclusief te onderhandelen met de Clash Group om op die manier tot een akkoord te komen voor de overname van de raffinaderij. Minister-president Eugène Ruggenaat noemde die beslissing gisteren een positieve stap. Het traject om te komen tot een nieuwe beheerder vanaf volgend jaar loopt volgens Ruggenaat daarmee volgens plan. Maar volgens hem moet er nog zeker langdurig worden onderhandeld tot er een akkoord is. Eigenlijk begint het werk nu pas, aldus Ruggenaat. De man die verdacht wordt een andere man te hebben doodgestoken op de Mampurituweg afgelopen woensdagochtend heeft zich uiteindelijk bij de politie gemeld. De politie was naar hem op zoek nadat hij na een aanrijding de man had doodgestoken. De twee kenden elkaar en waren al langer in een zakelijk conflict, totdat het woensdagochtend helemaal uit de hand liep nadat de twee met de auto's tegen elkaar aan waren gebotst. De politie onderzoekt de zaak verder. 4 ministers waren gisteren aanwezig bij de lancering van het project Un Curaçao Prospero. Dat betekent een voorspoedig Curaçao. Volgens de 4 ministers moet het voor investeerders aantrekkelijker worden om op Curaçao te investeren. Daarbij gaat het niet alleen over internationale investeerders, ook voor de lokale investeerders moet er alles aan worden gedaan dat ze daadwerkelijk gaan investeren op Curaçao. Een belangrijke boodschap daarvoor is dat we met z'n allen wat positiever moeten zijn en vooral de sterke kanten van Curaçao moeten benadrukken, aldus minister-president Eugène Ruggenaat. De spelers van de voetbalselectie van Curaçao zijn populair bij het publiek. Gisteren presenteerden ze zich op het Wilhelminaplein tijdens Punda Vibes en daar kwamen heel veel mensen op af. Ze wilden op de foto met de spelers, ze wilden handtekeningen of ze wilden de spelers gewoon van dichtbij zien. De spelers vonden het ook mooi om te zien hoe het leeft hier op Curaçao. Morgen spelen ze om 6 uur in het kader van de Nations League tegen Haiti. De wedstrijd begint om 6 uur. Verschillende Zuid-Amerikaanse landen gaan praten over de Amazone tijdens een zogenaamde Amazone-top. De president van Brazilië, meneer Bolsonaro, zal niet aanwezig kunnen zijn omdat hij geopereerd moet worden. Maar hij wil wel via een videoconferentie aanwezig zijn. De landen willen samenwerken om de rijkdom van de Amazone beter te beschermen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.